Vandaag bezochten wij een verlaten dierenasiel. Dus we gingen naar binnen en meteen kwamen we al in een ruimte met een bureau. Hier lagen allemaal verschillende papieren over de dieren die hier zaten. Toen we verder gingen, vonden we nog verschillende kamers vol met kattenpalen en mandjes. Dit was dus de plaats waar ze verbleven. Ze hadden zelfs een gat in de muur gemaakt, zodat ze naar buiten konden. In deze opslagplaats lag het nog helemaal vol met katteneten. Ook lagen er verschillende spuiten met medicatie voor als de dieren dit nodig hadden. Toen we terug naar buiten gingen, zagen we de bus van het dierenasiel, waar ze de dieren in verplaatsten. De honden hadden buiten ook allemaal hokken. En er stonden zelfs konijnenhokjes. Ook vonden we nog een schuur waar de honden in sliepen. Ze werden hier ook gewassen en verzorgd. Er stond zelfs een wasmachine waar ze de hondendekentjes konden wassen. Alleen was de geur hier echt niet te houden.